Ijziekers gongen joert nog massaal de grijden in. Er wie haast bij. Ja, het is eigenlijk de beurt, hè? Dat is wel heel jong. Na 20 stiks en dan is de tijd wel voorbij. Dan krijgen we een sms krijgen op de telefoon. Dus ja, dan is het mis. En dus gauw op ziek naar de laatste lipaaien. Johannes Huytema, als zijn hele lippen vervent ijzieker, komt krekt uit het boetenloon en neemt het er nog even van. Hoe gaat het? Nou, wel knap. Even een morgen een eiken vinden mogen. Dus dat is best genoeg. Dat is het eiken. Dat eiken ga ik hier in de mut zetten. Dit is hem. Zo. Dan weer verder, want de concurrentiejoert is grut en het quotum van 5693 aaien is haast vol. Hier luidt naar hier. Ik denk dat dit een van de laatste wordt voordat het quotum vol is. Het quotum zit al op rond 5400. Dus dit komt wel eens een van de laatste aanwijzen. Dan moeten we mij nog maar even aanmelden via de telefoon. Het is klaar. En dan krijg je bericht waarom dat het akkoord is. Daar is hij al. Nieuw bericht ontvangen. Toegestaan. Het rapen van één ei. Nou, het laatste al moet ik nou maar één in de pet. Ja. Om kwartier voor 12 is het Safir. Het ijziekerseizoen zit erop. Ziek je mij net meer, maar erop praten mij wel, pigelieks oer de nijzwarg. De komende weken dan krijg je de nijzwarging, want met het ijziekje stappen, dan begint het nijzwarging uiteraard. En de vogelwachten moeten dat nou oppakken, die hebben een prachtige tijd om te ijzieken. Dus de ijziekers met nou volop met de nijzwaar bezig. Ja, dat is natuurlijk hartstikke mooi. Mooi in het veld wijzen, jongens aan het werk even relaxen in het veld. En we zieken nou liep aan, maar dan hebben we een volle meer. En dat is een prachtig.